Dames en heren, onze volgende gast is misschien een kwartier te laat, maar zeker de muiten weert. Hij komt gaan vanuit de Melderse. Geef hem 500 kilo paardenvlees en hij zet zo in de pony in. Ik heb het natuurlijk al van niemand anders dan Steven Seagal. Tien een opmerking. Hij komt met de jas aan binnen. Is dat normaal? De jas is vandaag leer! Ho, zit je met de motor? Ja. Je hebt toch wel een helm opgehad, Seagal, of nee? Voor de veiligheid. Ja, kijk, valhelm in mijn moord, die guf het leider in. Ik heb gewoon wat extra gel in de hoor. En moet ik dan vallen, als het vuur komt, dan heb ik dan wel die gel. En dan aan het eind van mijn kop. Alles bien, zien dat nog 3 loog. Ja? Dat is dan toch wel een lelijk sterk ding. Maar wende je toe zo dan met die jas rond. Wat is het? En de gemiddelde snelheid, 300 km per uur zeker. Ik kom daar in de buurt, misschien iets meer. En dat ding zal wel zoepen of nee? Wat reed je daar gemiddeld? Ik denk dat ik gemiddeld 4 op 1 rijd. 4 op 1, dat is toch absurd? Als ik wegtrek, dan strupt een asfalt zich op achter een baan. Dan zal dat parkeerplaats hier ook wel op nee te klinken moeten weer. Dus ik al hadden van de week nog wat meegemaakt. Oh, bij de slechter hebben ze mij laatst een hamlap te veel gerekend. Ja, dat kan natuurlijk niet. Dus ik daar terug naar binnen, ik stuur door. En dan denk ik, hij heeft hem geraakt, maar ik heb de vingernagel niet afgeknipt. Trok hem zo aan het neer van de lucht. Maar als er een naam genoemd wordt, bijvoorbeeld Maartje Hoebe, wie is dat daar? Maartje Hoebe, die besteedt leider niet. Dat is een fictief persoon. Maar wende je toen zo dan met de jas rond, wat is het? We gaan nou op het eind van het interview aan en ik vroeg me af, is er nog iets wat je absoluut nog kwijt wil aan het Limburgs volk? Ja jong, ik zeg altijd, het is een kwestie van geduld tot hier Limburg Melders lult.